lieve kinderen in Emmen, hier mooie Piet. En Pedro. We hebben een dansje ingestudeerd. En als jullie het filmpje nou goed bekijken, kunnen jullie hem vast meedoen als we straks in Emmen zijn. Sinterklaas, dan stuur ik hem een kaart. Ik schrijf hem hoe het met me gaat, een goed gelijk zijn paard. Ik maak een soort van grapje over mijn zak van Zwarte Piet. Maar Sint heeft het dan blijkbaar druk, want antwoord krijg ik niet. Wanneer ik op vakantie ga en toch in Spanje ben, dan rij ik even bij ze langs omdat ze heel goed ken. Helaas, helaas is Sint nooit thuis, al soms een Zwarte Piet. Die trouwens in zijn vrije tijd opvallend bleekjes ziet. Sinterklaas! We zitten nu rechtop. Sinterklaas die komt uit Spanje. Hij brengt appels van oranje. Altijd in galop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Paadje in galop. En die beste Sinterklaas die brengt soms heel veel speculaas. En altijd in galop. Hop, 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 hop. Doe je handen in de hoogte, dan je handen in je zij. Dan zakken we door de knieën en we wiebelen erbij. Speculaas en taai-taai, speculaas en taai-taai. Als de Sint wil chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb speculaas en taai-taai, speculaas en taai-taai. En komt er alle jaar.